trio van 2026 en ze zijn hier overal een beetje ondergekust. Wie beleeft je nou? Hey, Gekkenbond is weekend 2026. Prins Larsen eerst. Ja, hey, het weekend is nog net begonnen, maar het begint nu al geweldig. Eerst optreden, iedere tent gaat los. Dus er belooft nog een heel leuk weekend aan te komen. En had je nog een beetje vol of is de energie al bijna op, Ramon? Gewoon blijven drinken, goed eten, genieten, dan houdt ze vanzelf vol. Maar nee, Ramon zit blijven drinken. Had je daar nog wel een beetje rekening mee of is het aan de gas? Het is gewoon door. Ja, dit is maar gewoon door. Moet ze natuurlijk een beetje op elkaar letten. Weet je dat hoor? Ik let wel op ja. Wat is die voor een dikke bontjas aan? Hè? Zie je niet ontzettend heet? Kom erbij. Hallo. Mooi. Ik denk dat een dam nog een weekend Je kunt er nog vanavond even op. En zo weer mis dat dus. Zo weer mis dat dus. Ja. Ik heb er iets leuks verzinnen, hè? En kreeg je nog een beetje warm van de tent of? Ja zeker, daar krijg je energie van. Dat is hartstikke mooi. Wees er allemaal mooi met. Hoeveel jaar zit je al geweest, hé? Hoeveel jaar we hier geweest zijn? Ja, we zijn vorig jaar, maar dat was een ander feestje. Dus dit is voor ons de tweede keer in Velden. Dus ik zou zeggen, daar maken we traditie van ieder jaar. Hey, ik zou zeggen, volgend jaar kom gewoon lekker weer, want je geeft er met z'n lekker gas, man. Heerlijk. Hey, verlies aan de laatste! Dames en heren, we stonden met Stil Oet. Achter. Wat luister je dan? Carnaval. Je hebt natuurlijk heel veel nog op de planning. Heb je nog wel een beetje energie over voor het ganse seizoen? We kunnen ook nog wel een beetje energie voor Brokken Dinsdag. Zeker. Wie was er net Frans Pollux? Leuk. Zaterdag, maar wie vindt het er ook? Geweldig. En dan komen we eruit met alle kinderen met iedereen weer. Maar DWC 4 dagen uit elkaar aan het werk, klopt dat? Ja, dat klopt. Dus ik ook echt keihard het werk, moet ik zeggen. Is het een beetje vol te halen of is de energie wel langzamerhand weg aan het appen? Ik moet zeggen, op de dinsdag leven we op het einde, dus dan ja. En dan de laatste is. En dan morgen hier in Schellen. Ja. Gewoon even het eind van de kasteleins die het organiseren. Maar wist je dat ook vooral echt druk? Of gisteren dat het allemaal stijden gewoon een beetje rusten? Genieten, links genieten. Links alleen genieten. Ja. En natuurlijk, iedereen is welkom mee. Wow, is de jaars natuurlijk wel hè. Een bepaald onderboekgevoel tussen elkaar. Maar goed, we kunnen goed samen een beeld drinken op dit. Ja. Maar wie al bistig? Wat? Wie al bistig? 14 14? jaar, dus dan goed spaar goed neem ik aan hè. Ja. Nou mijn best doen. Ik zie maar goed Joop, als hij de helft schiet er misschien bij. Ik zie maar goed Joop zeggen, want hij de helft schiet er misschien bij. Ja. Precies. Hey, dames en heren. Ivo is ook represent deze zijn een gans, 11 team. Maar hey, dit is de enige echte veteraan binnen Ivo Veer. Kersman, wie voelt zich tegen op dit moment? Oh, wat geen geweldig. Hartstikke mooi, hartstikke gezellig. En Sil, even Gekkenbondag en hij woord, wat zou je zeggen? Gekkenbondag. Het zijn er twee. Wat de einde kiezen, het zijn er twee. Gekke. Maar hey, wie kiest hier nog Gekkenbondag in schrijven? Dat heb ik straks heel mooi hier op de box. Niet het sleutel overdraagt. Gekkenbondag is het ei voor alles. Is leven, is gezelligheid, is saamhorigheid, is verbinding, is velden. En dat zie je. We zijn hier met Daan, a.k.a. Dwight, een van de mensen achter de schermen binnen de rood. Wie is zich tot nu toe Gekkenbondag, het gans Gekkenbondagsweekend beleefd? Wel goed dan. Ik wil een top weekend. Heb ik veel op trots gezien. Dat pakt nog goed maar af. En we gaan gewoon door. Alles op aanbouwen nou. Alles zit, alles voorstuit. En we dadelijk gelijk vlammen. En ik heb gehoord dat je dit in een hele korte tijd allemaal in elkaar hebt geflanst, klopt dat? Klopt, we zijn bij de zittingen benaderd door Maarten. Of we niet met Gekkenbondag iets zouden betekenen. Dus we hebben vanavond de zittingen, ja, we hebben 6 groeprepetities gehad. En in die 6 repetities hebben we alles in elkaar gezet. Oh, dat is redelijk rap. Vindt zich het tegen gewoon tot nu toe dit weekend? Ik ben hartstikke fit, ik heb heel veel zin in. Veel zin in de Gekkenbondag. Veel zin in de Gekkenbondag. Is er dan ook in de tent? Alle dagen in de tent, Nico. Alle dagen. High five. Je hebt natuurlijk de kierstop bijgemaakt op de kroegen. Nu zien we in de tent. Maar
Wat is nou, heb je zoiets van dit vinden we leuker of dat vinden we leuker? Ja, ik vind dit wel leuker. Ja? Ja, gansvelden bijeen en alle mensen die bij velden hangen, dat vind ik wel leuk. Nou, we staan hier ook met een van de hoedwaters van dit ganse weekend samen met Peter. Ik moet zeggen dat ik het heel mooi vind dat eerst werkte natuurlijk zo van concurrentie. Toen het eerste geloof apart was en nu werken samen. Wie mooi vindt zich dat zelf ook? Dat is geweldig. De werkt super. We kunnen het perfect samen organiseren. En alles op één plaats is goed. Is het ook fijn of praktisch? Voor ons is het praktisch. En we merken ook dat er veel meer mensen op de been zijn als vroeger op een Gekkeboldag. En die hadden we voor de anders helemaal niet gekost. Ja, ik moet zeggen dat hij is de enige in de deur die dat doet. En door ook is het mede mogelijk gemaakt. Dus door weer een high five, joh. Ja, dames en heren, we staan hier met de winnares van het jeugdliedjespartiding. En ze heeft net die op mogen treden. Wie vond ze hem op te treden net? Was wel leuk. En in deze is voor de eerste keer mij of nee dat ik huur. Allemaal een beetje niet te horen door ze zitten allemaal de coach wel. Het zit nog goed door een heel waanzinnig optreden. Ja, het is één grote achtbaan die tot nu toe niet stopt. Ik vind alle reacties het leukste. Het is echt fantastisch. En dat is de zin in de gekke maandagmorgen. Is het? Hij wordt een beetje harder. Hij zegt zin in de gekke maandag. Alfred, de lange huren! Gekke maandag in Eimond! Werelds! Beleving! Waanzinnig! Waan! Wie is het geetje? Weer een plezier! En een beetje zin in gekke maandag! Het is vandaag brokken dinsdag en voor sommigen is dat brakke dinsdag. Is dat ook beneden? Ja, vanmorgen wel, ja. Ja, vanmorgen wel, maar nou dan. Nou niet meer. Nee, nou ben ik wel tegenaan. En dit keer het ganse weekend geweest? Ik heb tot 1:30 geschoten vandaag. Tot 1:30, hè? Toch? Maar nee, het was gebeld, want ik vind dat je er allebei wel hoe een fris hoed zit, want ik dat wordt ook eens aangewerkt. Ik wist natuurlijk afgelopen zondag en ze natuurlijk ontzettend een mooie show in de Ziggo zat. Dat klopt. Ja, sorry, voor de mensen die het niet weten. Sorry, ik moet eigenlijk even wat dikker gaan oefenen om dit te gaan. Dat was ook tof. Dat was ook. Ik vond dit heel leuk, maar ik vond Ziggo ook leuk. Ja, wat vond ze van, wat vond ze van het contrast, zeg maar? Er is toch hoeveel mankinderen in de Ziggo Dome? 11.000 als ze ze in stukjes zet. Ja. En dan tegenover, hé, Dit is tof, omdat kijk, in de Ziggo Dome kan iedereen een keertje om te gaan zitten en te luisteren naar ons. Maar hier komen mensen gewoon een vaste lof te vieren, een gekke maandag te vieren. En dan kunt er een met een gitaar en dan zit er een stil aan luisteren. Dat is eigenlijk veel toffer. ja, dat vind ik ook heel tof. Dicht thuis gewoon en één keer non-stop speelstick gewoon op de gitaar. Dus dat vind ik Een valse gitaar ook nog. ik zag het hele tijd knoepen, want multitasken, dat ken Frans wel. Heb ik nog een vraag? Ja, het was wel zin dat natuurlijk afgelopen zondag onze prins niet tussen gelopen, in de Ziggo Dome. We hadden dat al jaren gepland, de datum van de Ziggo. En toen ging geen de gekke maandag ertussen houden. En de zondag, dus dat kwam keislecht goed. Toen kosten we niet meer schuiven. Heel zin. Maar Lars had er een feest van gemaakt, dat weet ik zeker. Ja, zeker. Dat kennen die jongens zeker heel goed. Frans, geef de high five. Bedankt. En wie stond er vastelovend? Zeker, maar dan wel in Vellen. En Vellen.